Dit is de podcast van Omroep Friesland. Een bandmanager is iemand die het zwargt van rom, fraaie en goede drugs. In ruil voor het grootste pad van het jild. Noordewien. My Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. One cold breeze dancing through the fields. Put up a walls, take down our shields. No one knows what we really do, and no one knows what we go through. We were brave, we'd use words, not our knives, nothing that hurts. We're all lined up in front of the Queen, but she won't see what we have seen. So we keep a fighting for no reason, despite the weather or the season. We don't even know what we are doing till we're done. There's almost nothing left we can believe in, except the love we keep receiving. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joet weer een 1 op 1 peteer vanuit het café van Omroep Friesland. Een man die 2 keer lied won had, 1 keer solo en 1 keer mee de band. Zijn muzikale maat verstoren Peer hier Verlien, Dode Bleker. En het is een muzikant in hart en nieren. En hij is lezen op een soort van theatertournee west. Maar we hebben een veelzijdig man, zo zou je het in het Hollands vertellen kunnen. Ik had hoe Bruno Rumler. Bruno, mooi dat is de best, welkom. Ja, dankjewel. Wie is die beetje tarret, dus dan wist de eerste vraag al een beetje, maar ik verstel hem die toch. Hoe is het? Ja, hoe is het? Nou ja, naar omstandigheden perfect, zeg ik dan. Ja, En dus wat binnen de omstandigheden? Nou ja, de omstandigheden is dat het een reurige tijd west had. En dat er een soort bad. En zowel op persoonlijk vlak als muzikaal als dromen en toekomstplannen en verliezen. En dat alle jaar is een mooie cocktail wat mooi in het antwoord zit, denk ik. Er zijn ups en downs. En dat is dus perfect naar omstandigheden. Ja, straalt er helemaal bij. Is dat zo? Ja, mooi. Nee, dat blik. Nou ja, ik ken niet wel als een man die aan de ene kant altijd wel optimistisch is, maar ik ben best ook wel een tanker, heb ik het idee. Hè? Of een feeler, misschien wel. Misschien dat, Tanker, een ja, feeler. ja. Ja, nou ja, goed. Ik heb wel bijgeleaks soort nagedacht over, jeetje, waar kun je het hier nou over haar of waar kun je het hinnen en altijd ergens hinnen giet. Wat sis ik dan altijd spannend wordt, gevoelig of. En toen dacht ik, nou ja, nevens mij maar alles de wijze. En dus ik ben benieuwd, was toch weer uit mijn helle jongen. Wat onder het oppervlak komt. Ja, nou, ik ben geen psychiater. Nee, dat moet ik niet. Het wordt net therapeutisch. Okay. Nee, dat is mooi. Maar we proberen een beetje een soort portret van je te schetsen van wat bezielt je eigenlijk en hoe ben je er takaam vanwege het verliezen. En natuurlijk ook hoe de toekomst. Dus ik hoop Joert een mooi beeld van Bruno Rumler te schetsen. Brengt me voort bij een praktische vraag. Rumler, waar komt die naam bij trouwens? Nou, van zover ik weet is het een Germaanse achternaam. En volgens mij is Bruno ook een Germaanse voornaam. Rumler binnen een soort Duitsers die het zeiden. Maar namen echt nog een heel soort, misschien nog wel meer dan in Duitsland binnen naar Amerika emigreren. Nou, dat. Daar heb ik een keer onderzoek naar gedaan toen ik op Friesland College zie en MBO muziek die. Bij D-Drive, wat nou D-Drive heet althans. En toen kwam eruit, dus Rumler is een naam die emigreerd is naar Amerika.
Maar ik heb hem verder net in Nederland gehad, behalve mijn mem en ik. Wij heet Rummler. En de rest in Nederland heet net Rummler in ieder geval. En de oren zitten in Duitsland en in Amerika met namen. En ik heb trouwens ook nog een Bruno Rummler. Dat is blijkbaar een trompetist, ook uit Spanje, heb ik ontdekt. Dat is wel grappig. Bruno, die is ook muzikant, maar net in Duitsland en net in Amerika. Dus Rummler, ja. Also Bruno Rummler. Ja, Ja, zoiets, ja. Nou, waar weet je de Duitse merk nog eens wat voor die, hè? Maar doe jongens wel vestjes in Duits. ja als ik een troubadour, hè, de feest troubadour neem ik het maar even. Als ik dat ben en je bent op een haven of bij een kroeg en je hebt meestal verschillende talen die daar zitten of staan of feesten. Ja, dan wil ik altijd wel even aandacht. Nou, waar verstaat er geen Nederlands of Fries of Engels en dan Duits. Nou, dan doe je van alle talen een vestje. En dan is het wel leuk en wel mooi dat je Duits ken. En dat ik wel wat Duits klinkt, zeg maar. Dat het net zo nep-Duits is, zeg maar. Maar dat het in de buurt komt van het echte Duits. Ja, want we kennen die natuurlijk met de Friese taal. Nederlands best ook machtig. Ik het Engels, het Duits. Is er een van die talen die het mooiste passen vindt bij überhaupt muziek? Ik vind wel in het schreeuwproces het Fries het mooist. Dat vind ik echt wel... Vanwege de klanken? Ja, bijgelijkse lier, die klanken achter elkaar aan, lier. Dat is typisch Fries, nevens mij. En dat vind ik wel mooi om een soort klanken te watchen. Dus Fries vaat schreeuwen. Maar ja, de meeste versjes ben ik Nederlands. In het Engels. Wat is ik hier, hè? Het Nederlands moet nog komen. Verder. Ja, dus Engels het meest. Fries het mooist. Duits gaat een uitdaging worden, want dat ging wat waan. Ik zal nou ook in staven schreeuwen. Dat is natuurlijk net echt een taal, maar... wel weer oors Fries. Engels klinkt altijd zo simpel al mooi, wist je? Dat bekt lekker of zo, want dat jij je altijd om je heen en hoe al keren wel mooi te landen. Maar het Fries, dat is krijg alsof je dan een streepje verder gaat. Dan... Wat dichter bij het hart, zeg maar. Ja, ik erger me wel eens aan dat ze nou dan Frieske versjes schreeuwen worden maar een tekst die zo slecht is. En dat is net, dat is bij alle respect, hè, want iedereen heeft zijn groeiproces, maar dat je dan denkt, wow, dit klinkt net jong, dit zoek ik niet jongen kennen. Nou, een beetje alsof het Nederlands volkslied is, maar elke riegel een fout is, maar dat idee. En dan denk ik, ja, shot er nou net eens in mooi of zo. En ik bedoel, per eigen denkjes, hartstikke mooi. Dichtersvrijheid, zeg maar. Vergeet dat. Maar ja, dat maakt het me altijd wel heel scherp. En zelf heb ik nog wel eens wat foutjes. En dan ben ik altijd blij dat iemand me erop wiest. Dus ik altijd wel wat moeilijk. Want dan denk je, potverblom, dan zie ik dit. Waarom wist ik het net? Of waarom ga ik daar net op letten? Want dat gebeurt dan wel. Maar ik vind het altijd een heel mooie uitdaging om te bezieken de balans tussen gave en die het Friesk. Het echte schreeuwen en spreken versus hoe stoot wend bist. Uit welke hoeken komst en wat voor Fries gesprek staan. Of jij staan of schreeuw staan. Ja, een mooie uitdaging. Ja. Begin hij een muzieknummer van die. Het winnende liednummer van 2014. Toen had ze toen op die naam geschreven, Beppe. Die tekst, kun je nog herinneren hoe die schreeuwen haast? Wie dat stiert het samen op papier of wie het had het dat een prototype kosten? Ja, wel grappig. In die zin denk ik dat het als je verschillende interviews of optredens van oude jaren, van oude die tijd, ontnota bij elkaar zetten zo'n oer dit onderwerp, dan bij elkaar heb je de complete uitlees hoe dit versje. Nou, ik heb het idee dat je nou dan vreeg die daar wat over en een beetje daarin. Dus nou bezie ik even de complete uitlees aan dan. Dat is wel een mooie gearvetting. Het is inspireren door Alzheimer. En dat komt door mijn eigen beppe. En dat is de mem van mijn huid. Ik ben er ook even kwamen, maar na mijn oude jaren dat de niet zo verraderlijk is als uw geheugen. Dus mijn herinnering zal vast anders wijzen dan dat een oor het beleven had vanuit een volwassen herinnering. Maar mij als band
waarom te zien. En dan te denken, goh, Beppe, nou, we gaan daarheen. Dat wie dan in Kouden, wie dan in de Vinken. Dat is er nou ook niet meer. Maar de Vinken. En daar wennen zij dan, begeleid, zeg maar. En ze wie dementerend. En ik zeg er altijd telekids. Want we hier zelf geen kabeltelevisie. En ik vond dat dan machtig. Ik weet ook nog hoe het roekte. Ik hoed net omschreeuwen, denk ik, maar de kist hier vers wel een beeld bij vaststellen. En wij kwamen er altijd, Mem en ik kwamen er eigenlijk regelmatig, van mijn gevoel, wie het elke week. Ik weet niet of het zo weer, maar van mijn gevoel regelmatig alle weken. En dan mijn chocoladereep, suikervrij, van Beppe. Ze mocht graag chocolade hebben, maar geen suiker. Dat mocht er dan niet. Maar goed, dan wienen we daar. En dan herinner ik me dus van, nou ja, wie ben je hem dan? Of wie bist je? Maar dan denk je, ja, de eerste keer kun je dat vaststellen. En de tweede keer en de derde keer misschien nog. Maar dat het op een gegeven moment nooit verhoord. Elke keer is het weer, nou, waar ben je hem? Of nou, een beetje die vragen. Nou, toen hier ik het denk ik als band net zo volle moeite mee, tot op een gegeven moment, op het moment dat ze kwamen te versterren. En toen, ik zie toen ook in groep 3 of 4. Nou, dan heb ik heel bot screamed. En later pas, toen ik, wel grappig denk ik, met de band Admit. Met Annemarije Bloem en met Bart en Sharifa in die band. Ja, een beetje akoestische Friese hip-hop maakten we eigenlijk. Hè? Beatbox, gitaar en nou, dat was super tea trouwens. Nou, toen heb ik daar een keer zitten bij hun thuis. In de woonkamer, dan repeteerden we bij Annemarije. En toen heb ik, nou, ik hield zelf geen piano, maar daar ging ik piano spelen. En nou, dan hield ik wat in nog hollen. En blijkbaar dat gevoel van Alzheimer, van dat ongrijpbare gevoel van, nou ja, waarschijnlijk ik nog meer les van dan zij zelf, wist je. Maar dat weet je, vooral als je lieds binnen denkt, weet je dat net, of besef je dat net zo Nee, gauw? het is natuurlijk heel dubbel onder die ziekte. Dat op een gegeven moment vervaagt het zat. Denk ik dat mensen hetzelfde net iets met terug hebben. Ja. Maar wat ik er met dat hun weten we onderhouden dus is, dat weten we natuurlijk nooit helemaal precies. Nee. Maar daar zie ik dus heel erg Nu- mooi, maar dat gevoel van, Ja. ze weet niet meer wie ik ben. Nee. Is dat nou moeilijk voor mij of is het moeilijk voor haar? Je hebt een soort van plaatsvervangend schaamtegevoel of zo. Ja, dat is net helemaal het goede woord, maar... Nee, Nou, maar in ik ieder kan me geval wel voorstellen dat ja. dus die verpleegd in haar situatie. Ja. En dat ze net wist wat ze daarmee ommaakt. Want mag het nog heel erg vinden of net? Ja, En, nou ja, dat. Dus toen wie ik begon met een wat een melancholisch deuntje en ik hier wel wat schreeuwen, maar ik kwam net verder. En toen heb ik nog wel eens vregen bij of wie het eigenlijk van, hey, maar kun je hem eens mooi denken, Sharifa en Annemarije. En ik geloof dat ik toen een tekst waarom kreeg en haar die me geholpen had. Ik weet niet meer correct wat er nou vol of net in stier, maar daar ben ik ze hartstikke dankbaar voor. Dankbaar voor. Hè? Dat is dus het verschil tussen die Friese taal. Maar toen heb ik eigenlijk... Ik kwam nog heel tijd net verder. Ik had het gevoel, het is net oud, ik ken het net echt... Ja, net echt afronden. Het is er nog net. En het had altijd wat... Nou, dan weer er weer een piano en dan speel je weer wat... en dan kan je misschien weer een maat verder of weer een zin verder of zo. Maar dat wie het dan. Tot op een gegeven moment mijn vriendinnen bij haar Beppe op visite wie en die wie echt licht dementerend dan. Gewoon, maar dan wie het van waar wist je in en toen heb ik op diezelfde, nou ja, ik ben mijn gevoel van herinnering, ik weet niet of het klopt, maar van mijn gevoel 24 keer uitlijn wat ik ben. Maar ik dacht heel tijd op een andere manier. Nou, ik ben niet daar. Oh ja, ik dacht misschien ken je een herinnering die zij al had van mij, van wat ik eerder verteld heb. Misschien kun je dat toch op een manier kappelje. Ja, misschien zit er ergens nog een haakje. Ja, waar we dat dan ze toch denken, dit ja. is Bruno, weet je Ja, wel? ja. En daar ben ik dan nou op ziek. En dat is slagger. Van mijn gevoel weer dus, 24 keer is ik dan. Toen weer het van, Bruno. Ik denk, verrek, ja, hij gaat er rond te doen om zelf nooit te denken. Maar wat entourage of zo, wat informatie eromheen. En dan denk ik, hey, is dit nou een piekje? Of dat het even weer herinnering dat het weer kan? Of dat het er een keer opkomt? Of wat is dit? Wel heel interessant. En toen hier ik meer input dus. Ik weet net, dat kan ik net in woorden omschreeuwen, maar ik krijg er wat piekenvel van. Ik denk van, hey, nou,
nou weet ik, of nou, voor mijn gevoel klopt nou, en nou kan ik het uitschreeuwen. Waren het niet dat ik toen bij Lied vregen was, want het ieder voor hiek ik maar die in 2013. Of ik net nog een keer mooi dan. Ik zei, nou ja, ik ga nou niks lezen, kleer lezen of schreeuwen. Dat ik denk, nou, daarmee wil ik mooi dan. Ik wil meer Frieske vestjes, maar... En ik wil mooi iets dwaanden, maar je denkt toch, nou, nee, vind ik net geschikt. Of ik ben nog net zo fier. Maar toen dacht ik van, nee, verrek, misschien kan ik dit vestje wel uitschreeuwen. En heb ik een week de tijd gekregen. Van een naam die ik maar niet noem. Want eigenlijk wie de deadline al verstreken. Ah, kijk. Ja, Ja, insider. ja. En Je moet wat flexibel zijn, toch? ja, ik weet net precies correct hoe of wat dat de reden wie. Maar ik kreeg een week de tijd. Misschien wie het ik wel gewoon een graap, ik weet het net. Maar in ieder geval ik een week de tijd, dat weet ik nog. En nou, toen heb ik dat schrappen. Van toen wie de regel, het mocht net meer dan 4 minuten door. Maar ja, een nummer door Alzheimer, ja, ik weet net. Op een manier wie dat langer dan 4 minuten. Ja. Nou, maar toen heb ik het uitskreun. Dus het had in totaal, denk ik, 8 uur door allemaal dat vestje. Van het idee, maar het gevoel wie er al heel veel daarvoor al. Dus het nog langer had het wel worden. Maar dat schreeuwproces van beginnen en tekst en even een grote pauze. Of eigenlijk het libbenlipje en informatie verzamelen en dan uiteindelijk uitschreeuwen. Nou, saai is het beginnen. Elke keer dat ik bij je kom, dan docht het zo zeer. Ik vreeg je, weet je wat ik ben? Ze zei, ik weet het net meer. Ik ken het net, begreep het leven door het zo kwad. Dat het uiteindelijk mooi is, al ik ja. Zo eindig je wat. Was toe thee of koffie? Een koekje erbij, of haakt hij dit al vregen, of wie het net omdij, wie het van te zijn. Want de toekomst is onwis, de mannen blind, de zinnen koud als ik haar vind. Ze sjot naar mij, ze het mijn stem, maar weet net meer wat ik nou ben. Ze kent mij goed, maar net verlang de tijd van doen. Dankjewel. Mooie live-opname van Beppe, het winnende liednoemer, om het zo maar zo te drukken, van Bruno Rummeler. Dit wie net van Lied, maar hij kreeg een uitnodiging voor het Friesk Jongensgala in Drachten. Dat hier en deze opname vonden we echt heel erg mooi. Hoe zit het waarom op die periode? Want ja, en eerst krijg je aan optreden en hoe stierst je op dat moment in die hele jong singer-songwriter leven? Hoe stierst daarin? Hoe zie ik daarin? Hoe hard is het waarom naar zo'n opname? Oh, ja, dat is daar kijk ik meer bij die vraag. Net dat het een goede vraag is, maar nou, dan denk ik, wow, dat giet wel even een jip of zo, waarom? Hoe hard ik dan waarom? Nou, ik vond het heel speciaal dat ik daar spelen. En waarom? Omdat ik altijd... ja, ik ben net zo'n gauw fan, neem ik het maar net. Maar altijd wel onder de indruk wie van vestjes van bepaalde Frieske artiesten. Ik waaronder bijvoorbeeld Pieter Wilkes dan. Nou, ik vond het wel mooi. Richard Veldman, wie dan de drummer ook. En dat wie dan, nou ja, waar een man werk als drummer dan wat, ja, als jonge kerel, zou ik zeggen, wat zien op zich. Of zo van, nou ja, dat is wel een van de betere drummers. En die is maar een soort projecten, dat hij dat. En hij wie in die zin indirect collega, want in die tijd wie ik werk ik op een muziekschool in Snitsen en werken hij ik. En ik bedoel net dat via wat zei, maar dan vond ik dat gewoon hartstikke, ja, viel dat als een eer dat je dan daar mooi spelen mooi. Nou, Willem de Beeld wie op de bas toen.
Dat is net in deze opname, maar ik heb nog een versje daar spelen. En daar is dus die band, daarom neem ik Richard en Willow bijvoorbeeld. Maar Willow wie bijvoorbeeld mijn docent op D-Drive, op een muziekopleiding. Ja, en ik vind hem gewoon echt een belachelijk goede bassist. Ja, altijd wat gemengde gevoelens. Want zo nou en dan wie ik wel hudde grappen met hem. En dan viel ik me wat beledigd of zulke soort dingen. Misschien wette dat niet eens trouwens. Maar nee, ik heb altijd wel respect voor Han. En Bist u wat overgevoelig type daarvoor dan? Nou ja, oké, dan gaan we helemaal waarom in de tijd. Maar ik heb wel... ik moest wel echt nog nooit die opleiding leren dat ik er wezen mooi. Ja, daarvoor mocht dat nog net of zo. Zo viel dat altijd in alle omgangen en zo. Weinig zelfvertrouwen? Ja, nou, ik ben gewoon heel soort mishandelen en pesten vroeger. Ja, nou ja, goed, dan gingen we een hele oren gyp-team, waar ik wil heus hoe al vertellen, maar daar toch rijdt je liedse dingetjes al heel gauw, heel gyp. En dan is het best moeilijk om trots te zetten of om je stenen te houden. Dat. En nou, ik weet nog wel dat ik op die opleiding zie het en eigenlijk, ja, het viel altijd alsof ik niet echt maar wie gear spelen wil in een band of zo, want ja, verschillende redenen. Ik hier wel leuke techniekjes en ik hier wel leuke ideeën, maar ik wel vaak op het ritme vooruit of zo. En zo dan ga ik dan nog heel tijd. Als ik enthousiast word, dan, nou ja goed, welke muzikant heeft dat net, denk ik zo dan. Maar goed, daar wou ik aardig op uitrekenen. En nou ja, en ik kreeg een soort kritiek, maar ja, ik doe wel mijn eigen ding. Zeg maar. Maar goed, had je dan weer om naar het optreden gaan, wat ik dan speciaal vond, dan hier we nog Peter van der Zwaag op een piano. Ja, vind ik gewoon een eer. Hij is gewoon een profmuzikant die dat even speelt. Want ik kan wel wat piano spelen, maar eigenlijk weet ik niet iets wat ik doe. Ja, ik weet waar de C zit en dan ging de rest wel uitrekken, maar ik doe alles op gehoor. Nou ja, zo schreeuw ik dat dan. Ik weet nog wel dat bij Lier toen ik naar de finale ging, en dus dit kwam dan daarna. Ja, dan wie het eigenlijk zo van, nou, ik is beter maar net piano spelen. Weet je wel, had het maar bij de gitaar. Wils ik hier op piano schreeuwen en betocht. En dan snap ik het wel van, ja, ik ben het echt een pianist. Maar ja, dan moest ik eigenlijk weer bedenken hoe ging dit nou op gitaar zelf dan weer begeleiden. En dan wie ik dus weer er wat aan eigenlijk. En zij had iedereen zijn invloeden en zij is dat dan wat ging. En al heb ik een soort van leerd. Ik speel het nog wel regelmatig. Of dan wel op piano of gitaar, maar het liefst op piano. Want daar is het, nou dan wil ik daar weer beter in. Ik heb nou krijg ik per maand lieden een babyvleugel gekocht. Nou, die maakt nog even stemd worden en weet ik wat. Maar dan heb ik eindelijk zo volle hier mijn eerste eigen... akoestische piano, baby grand, zeg maar. Nou, ik ken die in kwart minuut nooit om hier op die prachtige vleugel te spelen. Ja, dat kan wel, maar ja, ik ben wel, ja, nou ja, ik kan me nergens voor, maar ik ben net een wereldpianist, dat wil ik maar even zeggen. Maar goed, ik denk dat het versie gewoon heel mooi worden is en dat wel eruit klinkt. Hè? En nou ja, dus hoe zeg ik dan daarop waarom? Ik weet toen nog best wel... ik kwart hier trouwens. Ik weet net... Dat is nog een mooi bos. Ja. Hier, ja. Ja, voor de mensen die dit op de radio jaren of via de podcast... er is ook een filmpje van, dat staat op YouTube. Ja, nou, dat is juist het verschil. Jij loersmakende mooi bos hier, want dat voor mij, dat is decennia Lino verdween. Maar goed, dat is nog een verhaal. Psychologie van de koude grond even, maar ik moet toch vragen. 2 keer leerd winnen. Hoe belangrijk is dat voor die West? Als het een beetje spiegelt toen... toch een jeugd was redelijk beschadigd uitkwam best. Wie dat een opstekker in dat opzicht, dubbel? Ja, sure. Erkenning. Van mijzelf hier ik dan het gevoel, hey, dit is maar het meetmoment of het meetpodium om te zeggen, hey, kist of schreeuwen. En in dit geval in het Fries. Nou, dat is toch mooi, hè? Dat beetje dat gevoel van. Word ik geaccepteerd. Ja, is het. En dat is wat meer dan een paar akkoorden, denk ik. Ja, nou ja, inderdaad. Dan gaat het wel echt om wat raakt het nou? Is het de muziek? Is het de melodie? Is het de tekst of een combinatie? Ik denk altijd dat het een combinatie is. Of is het gewoon Bruno Rummler? Oké, maar. Nee, dat weet het publiek, hè? Ik hoop je dat mensen hieronder... Nee, weet ik wel hoe dit gaat. Nee, maar wie even een reactie. Die leert, hoe ben ik van die, wie dat misschien in dat opzicht een overwinning voor die als persoon? Ja...
Had het hiermee horen we een product zelfvertrouwen, joh. Jawel, maar wist hoe het wie staan nu weer? Want ik zal je even van mijn kant van het verhaal vertellen. Van in 2013 hier een heel soort pine sting ik op een finale podium aan mijn veske, mijn dream. En dat vond ik heel speciaal, want mijn pleegzuskes wie op de bas en haar band, wat nou de Cool Quest is, het had wel een oren samenstelling nou, maar eigenlijk het idee toen het speel ik maar alleen van de Cool Quest. Nou, dat vond ik een super eer. Want ik vind dat volle betere muzikant dan ik zelf. Dus dat is gewoon heel mooi om er eigenlijk droegen te worden of zo, dat gevoel. Maar goed, ik hier een heel soort pine. Ja, en daardoor komt net uit de verf wat je eigenlijk wil, maar je wil toch erop zetten. Ja, dat is iets wat je niet weet. En dan wil ik net maar schermen of zeuren, maar dat is vanuit mijn kant dan best pittig. Dat hierop, 2014, stond ik weer in de finale, eigenlijk per ongeluk. Want ja, ik hier helemaal geen veske, ik krijg nog een week in de tijd en ik sta op de finale en uiteindelijk win ik dus. Maar ik win ik nog, maar wiels het ik wel fout gieën. Nou, ik zie het er alleenig. Heel pracht trouwens, ik mis dat podium dus. Hè. Ik bedoel, wanneer doen ze dat weer eens? Denk ik dan, dat is prachtig in de Prinsentuin. En dan al die meisken. En dan zit je daar alleen en nou is het moment. Nou ging ik dit doen. Oké, nou. Je hebt 800 optredens die in je leven. Maar je bent dan wel hartstikke shaky. En dan de pine erbij. Die ik hier, wat ik inmiddels dan weet wat dat is. Of waar het wel kan. Gelukkig. En dat heb ik dus nou net meer. Dus dat scheelt wel. Nou kan ik me daar net meer achter verschooien. Maar in ieder geval toen... Dat ging wat fout en ik denk, ach jongen, nou ja goed, ik heb mijn best gedaan en ik vond het waardevol om met oren muzikanten te praten en die ervaring. En dat wie gewoon wel een beetje, wat dat betreft, ondanks de pine, toch een heel mooi moment. Nou, en ik hier nooit dacht dat ik winnen zou, want ja, vangrail doe mooi en doe nog op een oren grut mooi. Ik denk, ja, en had ik even maar mijn op mijn manier muzikale gehoor harkje, dan... weet ik wel wat ik kiezen zou als jury. En dan even los van... Nou, dus dan denk ik, ja, het hoeft ik net te winnen of samen. Ik denk gewoon, god, dat komt gewoon volle beter oer. Dat is gewoon, dat stiekt als een hoes. Ik denk, nou... En dan is die verrassing dat je wil winnen. Dan snap je er helemaal net donder meer van. Echt weer, dan zit je daar. Ik geloof dat er nog een heel mooi foto toe maken is. Dan zie ik zo van, ik schrik me eigenlijk. Ik denk, hoe kan dit? Totally flabbergasted. Ja, dat ik denk... Mooi fout en al, maar toen kwam het. Toen moest ik dus nog een keer. En toen wordt het helemaal mis. God, nou, ik ben er emotioneel van. En omdat ik het zelf die deel sampled. Ik sample dan de piano en dan ging ik in die opname dan, daar live, ging ik dan oer op gitaar. Ja, wie speelt dan de piano? Dus dat ging trouw. Maar ja, ik hier nog net maar kliktrack, het wie net in eer, het wie gewoon echt op gevoel. En als je dan in emotie zit, ja, dan is dat hele ritme is voort. Dus dat hakkelt wat. En dan, ja, eigenlijk zelf, dan skam je haast deer. Dan denk je, jeetje, wat moet je nou denken als hij dit alleen nog shot, deze het woen en alles gaat mis. Dan denk je, nou, als dit het is, dat gevoel hier ik zelf dan. Ja, maar wat dan wel weer curieus is, doe haast het gevoel dat het alles fout doet, even zwart-wit. Ja. Ja. Maar wat was toen fout vindt de oren goed dus. Nou, dat is best verwarrend. Wat het dus misschien mooi maakt, dacht ik achterna, is dat het echt is. En dat je gewoon gevoel en het is net gelikt. En dit is het meest wezen. Draait het daar dus net om? Nou ja, maar dat is dus altijd wat ik het gevoel hier, dat erachter zit, dat mat. En dat is wel het moment geweest dat ik wat meer losliet de koer bijvoorbeeld. En dat ik nog heel tijd denk, hoe dan? Maar dus het had me heel soort in ontwikkeling gebracht. En ik merk dat lied winnen, ik voor orenmeester, dat je dat al zegt, ja, het lied doen, dan is het toch, oké, nou, ik heb wel vastgeschreven dus. Maar als het gaat om optredens, had het me net verder significant wat gebracht. Hier en daar, 2, 3, 4 optredens is extra, van die willen we toch even hebben. En dat natuurlijk het Friese Jongensgala, sowieso, super. En natuurlijk die internationale momenten. Ik mooi letter dus. Mooi Stonecrops wat nou de mannen jit. Zelden eigenlijk. Het had wel wat, maar het had net een hele veroring in gang zetten dat het gaat om boek te worden of bekender te worden of zo. Ja. Maar wel super. Oké. Ja. Mooi versje, Willem. En we praten eraan op. Oké. Ja.
Mooi nummer van Stef Bos, dichter bij de kern. Nou ja, Bruno Rummler, Joert, het gast in deze 1 op 1. Daar is het zuiver krijgt eigenlijk al een beetje hoor. Hè? Dat is het bot tot ziekenwies naar de kern. Is dit zo'n nummer die daarom ook heel dichtbij die zit? Dat dit een favoriet nummer van die is? Ja. Ja, ik keppel het even om wat ik nou oud onder titel hier bij het Einhaan ha. En had ik even helemaal waarom zocht nou toen ik Lieds Brunootje weer. Dan ik denk dat je jonger bent en denk je daar dus net zo naar. Want dan hoe komt je het leven en de maatschappij hoe komt je eigenlijk. Het is gewoon je staat erin en wow, al je prikkels en prikkels vind ik al eens aan woord. Dan denken we van ja jongens, we hebben het nou maar doen. Maar wat ik bedoel is je show naar je dingen, je jaren naar je dingen, je roeken naar je dingen, je proeven, alle je dingen is nog hield die gieten weer een verhaal iep. En op een gegeven moment ben je natuurlijk op een leeftijd dan hij eigenlijk het meeste wil showen. Althans, in je omjouwing, misschien in de provincie, misschien in je eigen land. Misschien zat ik wel er een met de meesten naar het buitenland gaan, op vakantie of emigreren, denk ik dan. Ik even op Ziekvest oude ondersimmer van wil ik net wat oors. En toen dacht ik nou, volgens mij is het oeral hetzelfde als oeral. Het enige verschil is, daar kan ik net goed communiceren. Jawel, want dat is hoe ik ben over taal leren matten. Net zo handig, maar ik weer opnieuw beginnen, nou zulke soort dingen. We hebben West. Nou ja, ik wie van mening al een tijdje dat Zweden echt top wie om naar dat te emigreren. En want wat ik zie is romte, meer romte. En Friesland had een soort romte, maar voor mij eigenlijk nog heel iets te min. En ik wijn je prachtig, heb ik een heel soort romte, alle romte. Maar wat ik werk nou heb ziek wie je eigenlijk is dat je als je helemaal stil bent, bij wijze van je wil mediteren, ik zeg maar even wat, je wil helemaal stil wezen en je denkt potverblom, jij ik toch weer een vliegtuig. Oh, potverblom, ik roek de fabriek. Oh, ik jij de moenen draaien. Dat. Maar wat ik eigenlijk alleen maar wil, is die natuur. En dat is gewoon heel dreig te vinden in de wereld, denk ik. Nou, en dat is eigenlijk een reden waarom ik dacht, hey, Zweden is net voor mij de populatie veel leger, volle minder meesten per vierkante kilometers. Grutland. Ja, natuur. Maar goed, wist, dan kom je daar. En al in 1 dag, 2 dagen, 3 dagen, dan leer ik alweer dingen. Denk je, pot voor blom. Het is eigenlijk overal hetzelfde. Dus misschien had ik meer vanuit binnen vielen. Hey, liet ik nou die externe factoren op mij inwerken en denken van ik moet vrij wezen, ik ben het vrij of dat. Zelfs of een overheid of regels of wetgeving of is het maar. Of kan ik me daar eigenlijk, nou uitsluiten wat ik het zeggen. Kan ik daar maar leren omgaan. Dat ik het meer op een autonome manier gewoon, dit is wie ik ben. Dit is waar ik me mee bezig had. Ik leef me in het gagmaatje. En had ik alles een beetje meer langs Midel gaan dan en dat moet je leren dan. Dat is dat je, denk ik, dat een facetje is of een opstapje naar je dichter bij de kern komen. En die kern die is gewoon, die is nergens zoals dan doos zelf. En ik denk dat ik daar al heel lang op ziek wie al heel betiet dat onvielde, want oren maatje dingen mooi, maar goed, nou gaat het even over wat ik dan mooi maatje. Nou, het hier goed verkeerd kom ik in. Dan wie ik drink net, ik rook net, ik doe geen drugs. Gewoon een saaie muzikant, denken sommige mensen. Ik krijg heel vaak bier van de microfoon, denk ja. Dat is al raar. Dan ben je ons jongen en gitaar spelen. Hoe maak ik nou een biertje beet horen? Dat is de eerste vraag. Kies dit zelf dat betekent? Praktisch toch wel een probleempje. Ja. Nou, dan was die en dan pak je het biertje spelen. En dan denk ik, ja, wat was het nou? Weet je? Nou, oké, dat speel je. En zo leer je er wat mee omgaan. Maar het wichtigste is misschien wel het dwarren, jezelf daarin te wijzen, wie of wat het ik maar is. Doe hoest net te dwan, bier drinken omdat het oren wil of weet ik wat. En naar je auto te kepen omdat het oren dot. Of, zeg maar, of de boorman die skillt de casino en denkt, wat verbonden, had ik maar. Wist je wel? Nee, doe het gewoon, was het ook wichtig vies. Of, nou, dat. En dat is die kern. Hier krijg ik even hier omheen een pateerke. Maar toen zei ik van, ja, Stef Bos jongt. De angst is altijd groter dan het gevaar. Nou,
dat denk dan maar eens even nu na. Laat dat maar eens wie je shot of harket of neem dat maar eens 2 weken mooi in achterhalen. En dan denk ik dat een heel soort dingen te boppen komen kist. Het is het grote lijden dat men vreest. Hè? Mooi tegeltjes wijsheid trouwens. Goed. Hey, Stef Bos. Is dat een man die het vaak draait, al lang volgt of toevallig alleen dit nummer? Ik hier altijd wat net zo vol mooi heb. En het is zelfs een keer begonnen, jaren geleden, dat ik in de war weer met Stef Bos. En ja, ik doe het eigenlijk net te zeggen. De man die trouwens ook ik Alzheimer had. Ben ik net, of is dat is wel weer, hè? Die had een geniaal vers geschreven. Wist je het dan? Even check. Dat jit tegen beter weten in. Kist dat versje? Zou hij dat wat, die titel? Ik een hele mooie... Nou, het is wel een typische titel, dus maar ga verder. Ja. Rob de Nijs. Rob de Nijs. Ja, en ik wie van mening toe dat ik naar Stef Bos ging. En toen kwam ik daar, ik kom de bal het podium op en het is Rob de Nijs. Ja, ik weet het net hoe ik dat van mijn kook kreeg. Ben je nou net bang dat zelf de man wordt? Nee, maar op hier, dat heb ik een keer heel schaam. Ik heb me heel erg schamen. Toen wie ik in de war met Adrie de Boer en Haima. Ik weet net waarom. Ja, ik weet net waarom. Op een manier, ik kies ze verwisselen. Nou, ik dacht ik die bellen, maar het weer die oren. En ik geloof dat ik het tegen Adrie toen nog had, want ik belde Adrie. Nou ja, goed. Dat heb ik gewoon soms. Ja, sorry. Dat wil de holle wat oors. Nou, het levert hier toch een mooi verhaal weer op. Ja, zeker. En een mooie, haast een botsing met die verwachtingen. Ja, want eerlijk zijn, ik voel Rob de Nijs, ik voel die muziek eigenlijk net een donder aan. Even muzikaal, jongen, ik weet net, een beetje, het matchte van mij niet helemaal. Maar natuurlijk had hij een mooi vestjes kunnen. Maar wat hij daar toen speelde, en ik weet het dus net, maar iemand neemt het full op. En dat weer tegen beter weten in. En dat is mijn bijbeleun, dus dat ben ik heel erg waardering in. Ik zeggen, ik heb het zien een keer moeilijk zitten te zieken, maar ik elke keer weer toch, wat is de titel ik alweer? En hoe kom ik nou weer bij dit vestje? En er zit iets hoe brandnetels in een tuintje. En ja, als het zei, steeds, wat is dit? Maar nou ja, tegen beter weten in. Maar ja, toen dacht ik, ja, pot van blom. Ik dacht ik naar Stef Bos ging, dan maak ik maar naar Stef Bos dan. Dus ik wist alleen maar eigenlijk papa en ik hier wel wat jij. Maar ik denk, ja, vind ik verder net zo vol on. Het wie wat onrustiger. Het wees ik wat langer lieden. Dan ging ik misschien nog weer oors mijn muziek om. Toen ben ik aan het optreden geweest. Goh, ik had het hele optreden dat wie in Grains toen, jeden lieden. En moest ik echt googlen. Ik heb best wel googeld. Hoe hij het vertelt. Hoe hij die versjes om elkaar knoopt. En het wie ook mijn naam de kern of... Nou, iets mooi. Hij had 2 dingen met de kern. Dan ben ik alweer in de war. De ene je de kern en de andere je dichter bij de kern. Ja, nou ja, daar moet ik even wennen. Maar goed. En er zijn een paar versjes die heb ik toen ik weer meenam in mijn Bruno Biecht Op tour. Die draaide ik namelijk een beetje als pauzemuziekje. Ik bedoel, ik hoop net dat ik Buma rechten betaling had. Maar meer als... dat wie voor mij wel heel sterk. Namelijk het versje Rivier van Tijd. En Het Roer Moet Om. Heel mooi. En nou ja, er weer nog meer vers. Ik bedoel, later als ik dood ben, hele mooie ballad. Die echt, dat vind ik hem geniaal. En dan ben ik, door die vers, door het album, ben ik echt geen waardering hoe hij... Ik denk eigenlijk dat ik feel hoe hij denkt. En hoe hij denkt. Want hoe hij vers geschreeuwd... Ik vind bijvoorbeeld zijn stem eigenlijk net super mooi. Ik vind hem meer een verhalenverteller op muziek. Maar dat waar ik gewoon zat te zeggen. Dat is ik net een oordeel, maar dat is gewoon hoe dat op mijn oor komt. Maar ik weet Jerry dus heel erg wat hij schreeuwt. Wat hij mij in mij neemt. En wat hij mij eigenlijk met zijn muziek en met zijn teksten leert. Dus ik wil zeggen, ik ben net een krutte super fan die alles van hem kent en dat. Maar dat album, na dat optreden, dat had me wel weer even ergens dels zetten waar ik weer maar verder koer. Waar ik gewoon oorreader vind voor Elsenien. Van als dat net wist, of misschien wie is die man, of wat had er dan te vertellen. Als dat net echt wist al, waarschijnlijk heeft dan een oorbeeld van die man. Dan als het eigenlijk houden als het een keer haast. Ja, en daarom, Stef Bos is dus in die zin qua tekst wel heel wichtig. West en nog heel tijd. En daarom heb ik dat versje uitgekozen. Ja. We gaan een oren verhalenverteller. Iemand die heb in die hart zit, zoek ze wollen. Hij er net meer. Omke Doer is, hè? Ja. Door de Bleker. Ja. Straks praten we erover. Dit is het nummer. Ontspoord.
op een klok. En wil ik het weten, dan doen we gewoon een gok. Ik tel mijn uren niet, de dagen houd ik niet bij. Doe het lekker. Jawel, zat hem Koen ontspoord. Prachtig mooi nummer. Twee door de blekers, wie er een beetje de feest door de bleker en de man van de wat serieuzere vestjes. Mooi dat we dat ook even naar voren halen. Dit nummer. Wat spreekt hij daarin noemen? Nou ja, ik vind het wel grappig. Hij is nou live betekent dat van ontspoort. Ja, ik bedoel, hij is de hele wereld wat ontspoort. Ja, toch? Ik weet het net, ja. Ik bedoel, we doen al hier dus misschien dus best. En ik vind dat een heel soort net hun best toch, trouwens. Maar ja, weet je nou nog wat weer iets is? En weet je nog wie je binnen en wat je dwam mooi? En nou, nevens mij een heel soort die zal zich er herkennen van ik weet het ik al hier even niet meer. Maar dit veske had voor mij altijd al, hoe lang ken ik? Ja, van nou zijn eerste CD die mijn mem kocht, weet ik het, 88 wie dat ding, mijn geboorte hier loop ik, zoiets, rond die tijd. Dat is een live album ook uitkwam. Ik weet eigenlijk de datum niet iets meer, maar zolang ken ik die versjes natuurlijk al. En toen dit nummer uitkwam, een periode later op het album, toen had het me altijd fascineerd al terug de samenstelling van de muziek. Ja, ik bedoel, wat is dat? Een blaasinstrument. Ik weet een naam niet meer. Wat is het? Een bariton of zo? Bugel. Nee, een grutterapparaat. Grutter. Zijn grutter toeter, wist je? Ja, Die ja. grutter. Nou ja, en dan zo'n ik weet even net. Fagot, geloof ik, is dat? Dat oorinstrument wat erin zit. Ik weet het zo even net. Het me altijd al heel erg, hoe mag ik dat zeggen, fascineert in ieder geval wat er gebeurt. Later pas ben ik natuurlijk meer de tekst harking in. Dan wil je wat ouder. En nou ja, mijn naam en ik rond vaart zien die, maar ik nou oud rond de tijd, dan denk je, jeetje, eigenlijk jongt die gewoon wie ik ben. En een van de sterke dingen vind ik in dit versje, als je dit jet ha. Ja, ik hoop je dat je dan nog een keer jaren wollen. Dat zou leuk zijn. Maar dan zongt hij, al ben ik uit de rails, ik voel mij niet ontspoord. Is dat ik net vaak wat oren van je vrienden die denken, nou die is helemaal losgeslagen of die is helemaal het paard bjuster. En wiels ik dan, dan is dus de vraag, want wat is het stereobeeld van wat wij wijzen maken als mens? Ik denk dat dat vaak gesprek van de dag is. Wielst ik het dan eigenlijk meer mensen inspireren willen zo of zelf ik zou van neem verantwoordelijkheid van jezelf en dan pas voor een oor. Dus wie ben ik dan? En ben toch ik wel wat ik dwan wil? Doch ik het werk wat ik dwan wil? Word ik er gelukkig van? Of is het only to pay the bills? Wist je? Of en mag ik net eens even een gek dwan? Nou, dat mag je wel. Alleen waar we dan weer benauwd van binnen is wat vindt een orde van en wat giet hij er hoe roddelen of ik zeg maar wat. Ik bedoel, je zal maar president wezen en je gaat even te douchen en je filmt dat. En het is ik weg gesprek van de dag. Dus ik denk, maar iedereen heeft toch een privéleven? Dat mag toch kennen? Dat is toch net raar? Iedereen had dat U toch? bedoelt op de Finse premier, hè? Ja, nou, ik dacht, ik neem vind ik geen namen, maar gewoon zo van die voorbeelden van... Jongens, neem verantwoordelijkheid van jezelf. Als je dit filmpje maakt, dan ben je toch fout bezig. Net die oor. Nee. Dus ik gewoon een schending van privacy. Iedereen heeft een leven. Ja. Nou, en dan denk ik... Vooral een oor vindt misschien vaak dat... Misschien vaak? Wat zeg ik hier? Vindt vaak... Daar best u de rails. Daar best ontspoord. Wils... Jongen, ik volg je mijn haat. En ik ben ik ziekende. En ik weet van mijn fouten. En die beken ik. Maar die fouten... Nou ja, ik in het onderwijs. Ik in krijg ik tussendoor. Ik even wat dingen. Dan leren wij daarvan... En daardoor worden wij een mooi mens. En daardoor kunnen wij oren weer inspireren om mooiere mensen te worden. Dus ik zeg dan, nou, ons spoort komt bij mij heel dichtbij, bij die kern. Dichter bij die kern. Namelijk, zo doch ik het. Ik beziek je wiels te leren. Maar één belangrijk ding is, iedereen doch het net. Altijd voor mij goed, viel doch ik het wel. Ik bedoel, ik heb het dan net over narigheden of zo. Maar in een poging om iets te verbeteren of invloed ergens op uit te oefenen of zelf te ontwikkelen, maar ik het risico dat een oor dat helemaal verschrikkelijk vindt. Dat giet ik wel op het moment in mijn eigen leven wat samen. Nou ja, goede dingen die je beziek je, nou, goede doelen of stichtingen waar ik dan in zit. En dat je denkt, nou,
ik beziek je mijn beste, dwan. En dan is het zo jammer dat het vaak een eenzijdig beeld creëerd wordt van hoe het iets wie en waarom. Maar wat is de andere kant van het verhaal? En ja, ik denk altijd... Als jij een protest van op mensen op een verkeerde manier naar die show? Of die gedrag of mening verkeerd interpreteren? Nou, ik weet net dat dat uit te drukken is in een protest, want sure, doet je wat. Want het is gewoon jammer dat je je best doet en in je shot dat oors en die vindt het maar niks. En die vindt er wel wat van. En zei dat ik zie en dan denk ik, pot voor blonden. Mag ik dan net wijzen? Nou, ik bedoel, wat dosto dan? Wat dosto je erom? Ik bedoel, ik beziek je wat om te verhoren. Ook is het alleen maar er wat van vinden en sissen. Ja, dat raakt het je heus wel. Alleen ik leed het me net van aanleren. Dus dan denk ik wel van, nou ja, ik kan of eruit stappen of ergens maar ophouden, maar dan leer ik er niks van. Of ik kan in leefde en verbinding beziek je trots te gaan en beziek je, oké, leert het dan nog eens hoe die fouten ha, of leert het nog eens hoe dat die gevoeligheden ha, beziek je dat toch op iemand bespreekbaar te maken en dan ik je eigen verhaal erachter te krijgen van, ja, maar goed, dit wie mijn uitgangspunt. En het rint ze altijd erin, maar vaak kom je erop dat je hier gewoon een hoe praten hadden. Wacht je net een uur, dat het helemaal... Ja, nou toen heeft dit niet. Nee, bespreek het gewoon. Want dan kunnen oordeel ik wel wat van. Even tot 10 tellen en dan... nou ja, maar vooral praten. Bespreek het. Houd het net achter, krop het net op. Zulke soort dingen al. En een heel soort van die dingen komt... Van die moeilijkheden komen daar denk ik toch wel bij. Dus nogmaals, om even dan te antwoorden op die vraag van... ik heb er les van, want het rakkertje. Maar je gaat wel trouw, dus ik leer me er dan net te volle trouw aanleiden. Ik leer ervan. Ik beziek ik wel wat waarom te gaan. Maar het punt is, je weet er nooit wat de oor doet. Zo, ik beziek je. Ik maak ik wel eens een krek op een verkeerd moment een grap. En dan kan ik blijkbaar achteraf jerken, dat heeft me rekken. Maar dan wie dat nooit zou bedoeld van mij. Meer, ja, grappend en soms, ja, zo giet het soms, denk ik dan. Dan ben ik eigenlijk heel wies, dat ik het toch wel een keer weer omkrijg. En dan, ja, dan denk ik, pot vol blond. Maar ik toch wel eens even zien daar wat ontwanken. Maar het is ik wel eens dreig. Jezelf onpassen, jezelf op je strepen, jezelf in de spiegel onzien en wat maar dwan. Het is misschien wel het dreigste wat wij als meest wanken. Het is makkelijker om te wiezen en een oor ter verantwoordelijkheid, ter verantwoording om te spreken. Ja. Nou, maar wat ik het allerwichtigste vind is, of de eerste die, ja, komt weer weer om dat over vestje, wat grappig vind ik. Er is wel eens wat angst van het feit dat ik kan iets heel lieds doen, wat eigenlijk harmless is. Wat is een Friese woord voor harmless? Ja. Ja, onschuldig, hè? Onschuldig? Ja, zonder bijbedoelingen. Ja, Wiel staat helemaal in een oor zien versie dramatisch wijzen in. Ja. En je dat helemaal net zo bedoeld hier. Maar het punt is, als die oor daar dan wat met dwang giet, ik zeg maar wat, bijvoorbeeld de media is dan heel makkelijk, dan giet dat een heel eigen leven leiden. Het wordt een heel tjustere wolk wordt dat en dat wordt alle jaar heel zwier en best wel aanvallend. Wiels ik dan denk, ja maar jongens, dat is toch eigenlijk net wat we bang van wijzen hadden dat gebeuren kan. En daarom merk ik dat een soort mensen net waren te sissen wat ze eigenlijk vinden. En ik beziek je dat het erop rekken. En daardoor, denk ik, met name, kunnen mensen mij wel eens wat ontspoord vinden. Ja, en ja. Prachtig nummer van de Kast, Twalingziel. Uitzocht in dit geval toch mijn gast, Bruno Rumler, Joerts, een oer te gast, er al hast op zijn eind. We draaien muziek, kijk van hem. Straks nog een nummer die we live opnamen hebben bij Noorderwien. En dat had alles te krijgen met de artiest die we super draaien, door de Bleker. Maar toch even voor die weten, die boom met doeren. Die was wel heel belangrijk voor die, hè? Ja, maar het wie wel een baan die het er meer afspelen in zijn muziekharkje. Ik kwam wel eens bij hem van een visje. En helemaal in dat eind, toen kwam ik, omdat ik zelf meer in de muziek zie het, en wat meer met die en kwam op een gegeven moment twee dingen. Eén wie
ik heb geen cd-speler meer en ik heb geen platenspeler. Ik ken zijn muziek in het harken en stiet ik nergens op Spotify of nergens niks. Dus toen zei ik op een gegeven moment door de stieste variëren dat we dat eens digitaliseren. En daar hier ik wat handigheid in en dat wie toen het idee. Maar daar terug, omdat je dat gesprek, dan kom ik bij hem thuis. En ik kan net zo vaak daar. Ik bedoel, hoe vaak ben ik er nou west? Ik bedoel, nog net eens 10 keer van mijn gevoel. Is die boon, hoe raar dat klinkt, misschien wel nog beter worden toen hij kwam te versterren? Best op mijn oren, meer naar zijn muziek, maar ook naar de persoon door de blikker. Schengen. Ik denk net echt dat ik er ooit naar Schengen ben. Want dat wie al wel echt wel wat dat beeld. Maar dat is wel even wat spannend, vind ik. Omdat zou nooit denken hoe dat zit. Want een week voordat hij kan te versterren, wij zouden te gerne nummers schreeuwen. Ja, dat is gewoon net gebeurd. En dat wie wel al jaren een wensk van mij. Want dat weer zo ik de eerste keer weer. Ja. En maar ik ga even zacht en dan kan ik niks van je twaan vinden. Nee, we hebben wel eens een keer gehad dat ik met mijn voormalige rockband, King Cool, heten we toen. Ik bedoel, de rockband waar ik in zie. Ik bedoel, het is net bezit, zo bedoel ik het net. Maar toen hebben we wel eens hem begeleiden, bijvoorbeeld. Maar dat wie wel hartstikke mooi. Maar dat is net maar hem een nummerscrew. Dat is natuurlijk heel wat oors. En ik weet dat hij, bijvoorbeeld Beppe, giet eigenlijk een beetje oorzien met hem dus ik. Hè? Want mijn huid en hij binnen broers. Ja, om Kedoeren is het, hè? Toch? Ja. En mijn huid is super muzikaal en die wil ik eigenlijk nog een keer. Hij kent een super mooi fluitje. Dat is trouwens een heerfilmpje. Ik weet het als het een keer joer hast. Maar in dat heerfilmpje werden wij wel eens het waren interviewd, mijn huid en ik. En de fluit, beziekert mijn huid een fluitje. Want slag het net. Dus hij eigenlijk wat het nog een keer oor. Je krijgt nog eens een herkansing. Ik hoop het. Maar ik hoop je dat ik dan. Nou oké, wellicht heb ik dan net een nummer mooi doerenskreun. Maar ik hoop ja stiekem dat ik nog eens een versje met mijn huid schreeuwen kan. Ja, maar mijn zoals ik zei, natuurlijk ik mooi. Zij is heel goed op piano. Maar in dit geval even de relatie met mijn huid. Ik zag een mooi muzikaal trio aankomen. Ik weet niet dat dat zo'n goed idee is. Maar waar weet, je weet. Never say never. Maar even hoe deze relatie. Dus toen uiteindelijk heb ik dus wel aardig wat muziek digitaliseren. En dat ik denk dat als ik de cijfers, de harkcijfers dan zorg daarvan, denk dan er zijn toch echt wel mensen die dat blijkbaar. Ik wil wat Jerry kennen, want het is best wel wat draait. Van mijn ervaring in muziek draaien dan. En maar ik vind het ook heel jammer dat we net tot aan het festgetaak kwamen binnen. En wat ik zo frappant vind is dat een week daarvoor is. Dat er blijkbaar wel een energie wie in van de maat nou wat gebeuren. Of dat viel ik en de maat wat met dwan. En dat had natuurlijk wel weer gebracht dat ik op naai al die festjes harkje. Want ja, we komen de horen van doen dwan. Maar echt op de inhoud harkje. Want ik ben echt wel van, ik wil graag weten, net alleen die muziek vind ik super mooi. Dat is de entourage en de sfeer. Maar de tekst is heel soort craft. Het kan die echt, in je tekst kan die rijtje en dan kan die lippen verhoren. Ja, muziek ik, überhaupt, maar het is maar kijken wie het. Nou, maar ja, dus die baan, wie vooral een muzikale baan en misschien een soort van respect en ergens een. Nou ja, ik ben dan omke Cesar en hij is mijn omke. En door hem ben ik wel in die muziek bleun. En ik heb als die nummers ingestudeerd vroeger. Of wel spelen, of wel bezocht. En ik altijd een soort harken. En dat gaat heus wel bijdragen. Al kan ik net echt zo de vinger erop wijzen wat dat nou precies west had. Ja. Even naar de toekomst. Wat bestaat je van doel? Hoeveel bands zit op dit start? Nou ja, sure. Ik ben een beetje de one-man band. En daar zit ik een beetje tussen mijn eigen solo, eigen versjes. En aan de andere kant van mij, dat ben ik 2 Bruno's dan eigenlijk. Dat is de feest Bruno. Dus dat is wel grappig in die zin. De hiest, dat krijg ik op het begin een beetje erover. Nou, we hebben een feestdoeren en een serieuze doeren. Maar de grootste metalbands hebben de prachtigste ballads. Dus dat is mooi om te zien. Dus ja, ik ben mezelf. En ik heb trouwens de hele tijd dwaande geweest, oude onder periode van. Ik wou, ja, wat is nou mijn artiestennaam? Ja, uiteindelijk mag dat misschien toch maar gewoon Bruno wezen. Maar ja, want Kim en mij in ieder geval jaren.
Maar toen heb ik op een gegeven moment mijn bedrijfsnaam verloren. Ik dacht, misschien maak ik daar wat mee. Rumble. Weer in het Engels van Let's Rumble heb ik dan niet meer hollen. En dan komt ze als rockband op. En dat, nou ja, zo, dat liep het me dan vet. Maar goed, dat is al hier in de fantasie. Daarnaast heb ik wat vroeger Stonecrops, wie wat nou de mannen jet. En wij zijn van plan nou dit hier, als het even uitkomt. En we zieken misschien nog wel een plakje om in huiskamer te spelen. Een mooi repertoire wat stadig gewoon van het Engels naar het Fries transformeert eigenlijk. En de oorleding is daarvan West in Vrijheidkist to Libië. We hebben mooi woon in 2008 maar lied met die band. Maar ja, nou we de man jet is het een beetje een nieuwe, nou ja, even weer een nieuwe presentatie eigenlijk. En daarnaast heb ik Days to Imagine, de rockband dan. We hebben misschien fjouwen binnen en zo nou en dan een paar Frieske. Of we hebben bijvoorbeeld Heegspanningskreun, dat draait wel een tijdje. Wel aardig actief, wel wat rocknummer. Maar we zijn ondertussen met alle oren naar je platen ontschreeuwen. En ze alle jaar in eigen beheer ont opnemen. Dus dat zijn echt wel mijn drie wichtigste muzikale initiatieven. Komt er dan vervolg op die voorstelling? Bruno biecht op. Ja, dat is wel de bedoeling. Al weet ik nog net hoe of wat of wanneer. Maar daar ben ik echt een beetje nou aan het oriënteren. Want het is best wel lastig om als soort van independent eigenlijk artist ben ik toch wel, of we. Nou ja, ik wil het op eigen kracht doen. Tenminste tot nu toe, want ik heb nog nooit echt een topdeal onbeen kregen. Dus je weet het ik net. Maar in ieder geval wel, de hut van werkje, dat voelt goed. Want het is al je eigen, hoe moet ik het zeggen, eigen prestatie. Of, het is gewoon mooi dat je dat opbouwt. En je had er wat verdienen en dat je dat resultaat zocht, dan jou het heel soort wieren. Dus ja, Bruno biecht op. Giet wel een vervolg krijgen. Misschien wel dit hier, of misschien wordt het dan oor hier. Dat weet ik dan net krijgt, want dat hangt er even van hoe het weer al je orenplanningen gaan. Nou, want de caravan hebben we nog dingen. Caravan van de Frunskip, hè? Ja, dus dat bij Simon Fuik. Ja, dat is een komende vreed gaan weer. En aan het eind van dit jaar hebben we nog wat speciaals wat goed is. Waar zit je hem vreed? Op een kotter. Ja, we zullen naar de eiland. En dat is best dreig, want we gaan maar eens op 1 dag en 2 eilanden. We zullen naar Skiel en Vlieland. En daar hebben we het nog even over hoe we dat precies doen gaan. Maar ja, dat bedoel we, hè. Dat had Simon trouwens ook over in dit programma. Maar dat wij alle gemeenten van Friesland dan onder die en dan kun je misschien via het land ingaan. Dus dat is het doel. Maar deels ik muzikaal. Hè? En zo heb ik nog wel meer muzikale dingen die je doggen. Maar ik denk dat is wel een mooi iets om een orenkeer door te hebben. Wat ik nog wel even zeggen voel, ik dacht, ik weet net hoe ver we binnen, maar kijk, Twalingziel. Weet je, ik eigenlijk nog wel wat hoe te vertellen. Vertel maar, de kast. Ja, want enerzijds vind ik het apart, bijvoorbeeld, ik weet het als Siep dit Shangiet of Jeringiet, dat zo leuk was, of een oor van de band die daar wat hoe zit ik in. Want dat nummer stiet op Dreamvlecht in de tijd, dat album, en volgens mij is dat een albumwest ter presentatie van hun comeback een beetje eigenlijk in die, nou ik geloof dat zelfs hier in Ljouwert wie op Ceylon. Had ik me net vergis, ik wil nou weer geen fouten de raad in helpen, maar en dan denk ik, jeetje, er staan zo volle mooie noemers op, in mijn eigen dan, ik bedoel, wie ben ik, maar dat ik me afvraag, Siep en de kast, waarom stiet dit net op Spotify? Of ben ik blind en kan ik gewoon het vinden? Want ik mis dat. Ik denk, jeetje, dit is ik wat Friesland wil jaren mooi volgens mij, want dat zijn prachtige noemers. En in dit geval dacht ik, dat is een reden waarom ik het graag draaien wil. Iets van dat album, dat mooi wel wat meer draaien, denk ik. Er ben echt een paar prachtige noemers bij die volgens mij amper in je kent. Maar de andere kant is, ik ben ouder om een jaren eigenlijk achterkaan dat ik bijvoorbeeld zelf een twalling ben. Maar die libbet dus net. Nou, dat heeft men nooit verteld en ik heb misschien altijd al een beetje oorsfield. En ik denk, jeetje, zou het misschien nog iets wat jippere wattels in een
ontstaan. Dus eigenlijk ben ik 2 meisjes misschien wel. Nou ja, daar ben je helemaal met het wastelien, wrakselien west. Want enerzijds gaat dit versje dan hoe de twaalingziel meer hoe misschien wel een leefde 2 meisjes die eigenlijk voor elkaar bestemd binnen. En wat dan net meer bestaan mooi bijgelijks. Of net meer is, of IND is. Dan is het misschien zelfs ook wel een beetje multi-interpretabel naar harkje. Maar voor mij dacht ik, dat is ik wel een link naar... Waar komt het bij welke identiteit ik ha? En is de identiteit maken toch de oor, of toch mezelf, en toch een skiertnis, misschien toch verouderen en toch... Nou ja, dat is een heel interessante waai die je gaan kennen in jezelf. Om eigenlijk daar toch erachter te komen, hey, wat is mijn gedrag? En kan ik daar wat om verhoren? En wanneer kan ik dat dan verhoren? En wil ik dat verhoren? En zo vind ik twaalingziel, gemiste kans. En daarom even inbracht. Hopelijk wordt het wat meer draait om misschien dat album wel, vind ik. Aan de andere kant zou ik heel zo doen mij. Misschien ik wel, als er nog een keer heel goed naar hark is, zou ik wat door de harker. En kan die ik in zichzelf vinden. Waar is mijn kern? Wie ben ik? Ja, die vraag. Ja. Nou, dat doe ik nog even hoe dat veske sissen. Ja. En neem die verantwoordelijkheid, hè? Dat gaat alweer hoe verantwoordelijkheid voor jezelf nemen. Wie ben ik? Hoe manifesteer ik mij? En nou ja, goed, in de muziek blijkt dat wel. En ik denk dat het iets heel moois is voor deze tijd. Dat iedereen op een manier daar een beetje wat extra in prikkeld wordt om daar nou op ziek te gaan. En ik hoop dat we het machinaal dwang kennen. Ja. Dank u wel. Alsjeblieft. Bruno Rummler, Joert de gast. We draaien nog één nummer, dat is een live-opname, dus ik er even bij. Dat wie een eerbetoon aan Doer de Bleker op uw Woordrock-reunie, want dat wie Doer de Bleker in de eerste editie, 1988. En ik bedoel het net denigrerend, maar dat wie de pauze-act. Maar dat was zo'n groot succes op een gegeven moment dat hij gewoon haat-act bijna waard. Dus daar heb ik warme herinneringen gewoon door de verstoor. En toen heb ik Bruno vregen om op dat podium in 2018 op het Bevrijdingsfestival een aantal nummers van Doeren te spelen. Dat had er niet, maar een aantal nog een paar muzikanten. En daar hebben dit nummer van. Het eiland. Dank u wel. Mijn eiland, excuus. Mijn eiland, ja, in Stavers dan. Ja. Let's meet again. Dank u wel. Graag niet. Ik hoor het ruisen van de wind en het brullen van de storm. Als een vleugel vloog ik rond, tot ik in een vangnet vloog. Mijn vleugels bin nou kort wiet, maar toch zweef ik voort. Vliegen kon ik niet, maar de zon trok mij omhoog. Ik hoor het kabbelen van een beek en het kolken van de oceaan. In het diepe zwom ik rond, tot ik op de rotsen sloeg.